Jonge huisartsen willen liever geen eigen praktijk beginnen, want daar komt veel te veel bij kijken. Ik weet inderdaad van mijn collega-praktijkhouders dat die toch ook wel vaak 's avonds bezig zijn. Als er iemand uitvalt moet je snel wat regelen. Je moet toch wel meer beschikbaar zijn dan alleen je dagen op de praktijk. En toch lijkt Zeeland de oplossing te hebben gevonden. En verder. Dit betekenen Trumps plannen voor ons. En gemeenten slaan advies over parkeergarages in de wind. Goedenavond. Zorgminister Fleur Agema is enthousiast. Ze wil dat de rest van Nederland volgt wat er in Zeeland al gebeurt. Het begeleiden van jonge huisartsen bij het opzetten van een eigen praktijk. De praktijkhouders van de toekomst zitten er namelijk lang niet altijd op te wachten om eigen baas te worden. Nou, het klopt dat huisartsen dat vaak lastig vinden. Je bent jong, je wordt toch zelfstandig ondernemer als je een huisartsenpraktijk begint. En er zijn dus regionale huisartsenorganisaties die jonge huisartsen helpen bij hoe het moet. Bijvoorbeeld in Zeeland of in de omgeving Twente. Daar worden jonge huisartsen begeleid bij het opstarten van een praktijk. En je ziet dat het dan wel lukt. Al 20 jonge huisartsen hebben in Zeeland nu succesvol hun eigen praktijk opgezet. Met hulp dus. Maar dat zijn er zeker nog niet genoeg. Geconcentreerde blikken tijdens een informatieavond in Henkensand. Hier zit voor een belangrijk deel de toekomst van de Zeeuwse huisartsenzorg. Jong en vaak recent afgestudeerd. Een paar jaar aan het werk en vol twijfels over het al dan niet beginnen van een eigen praktijk. Hoe ziet de toekomst eruit? Kan ik dit nog wel als praktijkhouder allemaal redden? Vooral het ondernemerschap, omdat je gewoon eigenlijk niet weet wat erbij komt kijken. Ben ik straks nog wel op vakantie? De vergrijzing slaat toe, ook onder Zeeuwse huisartsen. Hun pensioen komt eraan en hun opvolger is nog niet gevonden. Want zorgen voor patiënten is één ding, een eigen praktijk hebben is iets heel anders. Dan ben je ondernemer. En dat betekent assistentes in dienst, administratie 's avonds, gedoe met verzekeringen. Daar is in de opleiding niet veel aandacht voor. In de opleiding wordt het eigenlijk heel weinig aangestipt. Je hebt 3 jaar opleiding tot huisarts gedaan, waarbij je alle medische ins en outs leert, maar helemaal niks eigenlijk over management of ondernemerschap. Dat is 2 uur denk ik in de hele opleiding voorbij gekomen. Dus het blijft een beetje zo'n soort black box. En als je waarnemer bent, ja, dan ben je vooral gefocust wel op de patiëntenzorg en krijg je daar ook weinig van mee. En op den duur is het toch wel leuk om daar wat meer over te leren en wat daarbij komt kijken. Dus vooral in deze avonden daar veel van geleerd en iets is de black box iets minder black geworden in ieder geval. 5 avonden in het teken van wat het betekent je eigen praktijk te runnen. Dat je niet alles alleen hoeft te doen. Assistentes, maar ook speciale managers kunnen taken overnemen, zegt de Huisartsenconnectie. Het doet hem goed om zoveel jonge zorgmensen bij elkaar te zien. Ja, ik word hier alleen maar blij van. Jonge mensen die zoveel enthousiasme opbrengen voor het vak. Ja, daar doen wij het voor. Dus prima. De leergang helpt, dat blijkt wel uit de reacties. Ik heb nu wel voor mezelf een keuze gemaakt dat ik het echt wil gaan doen. Ja. Gefeliciteerd. Dank u wel. Ja. Ik weet wel voor mezelf dat ik ook in de toekomst praktijkhouder wil worden. Vooral omdat je dan gewoon helemaal kan vormgeven zoals je dat zelf wil ook. En ja, langer ook met patiënten meegaat. En ja, ik denk dan ook betere zorg kan leveren. Mede door een speciale campagne is het gelukt een kleine 20 jonge huisartsen hier op te leiden en waarschijnlijk ook te houden. De hoop is dat een deel van hen ook een praktijk gaat overnemen. Al ziet die praktijk er in de toekomst wel anders uit dan nu. Ik denk ook niet dat we het alleen maar moeten hebben van menskracht en ook niet alleen maar van huisartsen. Het gaat uiteindelijk om het hele team in een huisartsenpraktijk. En we zullen dat moeten ondersteunen met goede ICT-vormen die dat proces ook makkelijker maken. Ja, dus het gaat inderdaad om mensen, maar ook bijvoorbeeld over technologie, ICT, digitalisering. Ja, kunstmatige intelligentie. Het gaat allemaal een rol spelen en daar moeten we nu al in investeren om er over 5 tot 10 jaar echt heel erg goed gebruik van kunnen maken. Ja. 17 huisartsen hebben deze eerste leergang gevolgd. Mogelijk volgt later een tweede editie. Er ligt een gekantelde kraanwagen in de Vlakentunnel. In de tunnelbuis in de richting van Berg op Zoom, die daarom ook afgesloten is. De chauffeur raakte gewond. Volgens AV Zeeland ging de wagen bij het inrijden van de tunnel slingeren en kwam tegen de wand aan, waardoor hij omviel. Rijkswaterstaat hoopt dat de Vlakentunnel morgenochtend voor de ochtendspits weer open is. Ja, bloed, zweet en tranen. Dit is natuurlijk een stukje sportgeschiedenis voor Goes en omgeving. Generaties die hier gesport hebben. En ja, dan is het wel bitterzoet dat die sporthal verdwijnt. De ruim 40 jaar oude sporthal van Omnium Goes gaat tegen de vlakte, want hij is op.
Qua zaal, maar ook qua vloer, qua klimaatbeheersing, qua verlichting. Ja, en wil je aan de nieuwe eisen van de tijd voldoen, dan is het goedkoper om een nieuwe te bouwen dan deze weer helemaal op te knappen. We zijn nu druk bezig met het weghalen van dakplaten waar waarschijnlijk asbest in zit. Het is het startschot van een complete metamorfose van het Omnium. Het is echt wel een grote facelift, want behalve de sporthal die je hier ziet, zit hierachter nog het voormalige tropisch bos, waar de groenopleidingen van Scalda in komen. En ook het horecadeel, het centrale hart van ons pand, wordt aangepakt. En volgend jaar zomer moet alles klaar zijn. De Amerikaanse president Trump schokte Europa gisteravond met de aankondiging van de nieuwe importtarieven. Het wordt dus ook voor Zeeuwse bedrijven een stuk duurder om producten naar Amerika te verschepen. Op korte termijn zijn deze ontwikkelingen echt heel slecht. Hè? Want er gaat een inflatie komen, we gaan het allemaal merken. Het nieuws van de tarieven schokte de Nederlandse economie. En ook in Zeeland was de verbazing groot. Je voelde een beetje van, nou, het zit eraan te komen. Maar je bent natuurlijk altijd benieuwd van hoe ver gaat de impact zijn, hoe groot gaan die tarieven zijn. Dus in die zin was het wel verrassend zeg maar, dat het zo'n impact gaat hebben, zeg maar, ook voor Europa en dus ook voor Nederland. Toch is de ruisser niet somber. Wat dat betreft ben ik wel heel positief zeg maar, over de kansen voor Zeeland. En dat klinkt misschien een beetje gek, maar de hele geopolitieke situatie zeg maar, met de dreiging dat Europa meer op zichzelf komt te staan, die biedt echt wel kansen. Volgens VNO-NCW kan onze economie versterkt worden als bedrijven voortaan vooral binnen Europa elkaar opzoeken, waardoor we ook minder afhankelijk zijn van Amerika. Maar dat is toekomstmuziek. Eerst zal alles vooral duurder worden. Er ontstaat een heel economisch spel wat echt grote gevolgen gaat hebben. Maar de prijzen zullen op korte termijn omhoog gaan, dat kan bijna niet anders. En straks in deze uitzending de lekkerste worstenbroodjes worden gebakken door een Zeeuw. Maar eerst, het Nederlands Instituut Publieke Veiligheid maakt zich zorgen. In parkeergarages is geen rekening gehouden met het mogelijk in brand vliegen van elektrische auto's die veel moeilijker te blussen zijn. Toch nemen de Zeeuwse gemeenten vooralsnog geen maatregelen. Een Tesla, geparkeerd op de onderste verdieping van parkeergarage De Fonteinen in Vlissingen. De garage kent geen sprinklerinstallatie, maar wel rookmelders en een afzuiginstallatie. Het Nederlands Instituut Publieke Veiligheid, NIPV, vreest voor de gevolgen van een eventuele brand met een elektrische auto in een parkeergarage en roept ze op beter in te richten. Zeker nu er steeds meer elektrische auto's komen. Maar brand in een parkeergarage is hoe dan ook linkersoep, zegt de veiligheidsregio Zeeland. En er geldt een duidelijke, simpele regel. Als we brand hebben, dan moeten we water erop gooien. Zo simpel is het. Er zijn heel veel goede maatregelen te bedenken voor een parkeergarage qua brandveiligheid. Eén daarvan is bijvoorbeeld een automatische blusinstallatie. In onze ogen denken wij dat dat de beste verdediging is tegen brand in een parkeergarage. Zodat we als brandweer altijd nog betere kansen hebben om binnen iets te kunnen betekenen. Vlissingen gaat een nieuwe parkeergarage bouwen hier in de machinefabriek. En daar wordt rekening gehouden met de eisen van deze tijd. Dat betekent onder andere een aantal dingen. We zorgen ook hier weer dat die laadplaatsen zo dicht mogelijk bij de in- en de uitgang worden gesitueerd. En in de machinefabriek komt ook een sprinklerinstallatie om ervoor te zorgen dat als er eventueel een brand zich voordoet, dat overslag en verspreiding ook eventueel voorkomen kan worden door die sprinklerinstallatie. Zoals gezegd, hier in de Fonteinen in Vlissingen hangt, net zoals in andere parkeergarages in Zeeland, geen sprinklerinstallatie. De vraag is, waarom niet? Het is op dit moment zo dat het daarvoor nog geen verplichting is ontstaan. Maar mochten er aanleidingen zijn in de toekomst, dan zal dat onderwerp zijn van een onderzoek om te kijken van ja, is dat daar wel nodig of moeten we het daar wel doen. En ook voor het weren van elektrische auto's is geen aanleiding, zeggen zowel de gemeentes als de veiligheidsregio. Is dat dan niet wachten tot het een keer fout gaat? Ik snap de vraag en ik denk ook dat we te weinig data en cijfers hebben om te kunnen zeggen dat een elektrische auto per definitie onveiliger is. Een feit is dat we het gewoon niet kunnen blussen. Het is nu zo dat de kans dat een elektrisch voertuig gaat branden niet groter is dan een regulier, een auto op fossiele brandstof. Dus ja, op dit moment hebben we daar niet het beleid voor om die auto's te weren uit de parkeergarage. Hoewel de waarschuwing van het NIPV duidelijk is, lijkt dat geen reden om de bestaande Zeeuwse gemeentelijke parkeergarages aan te passen. Of die afweging van die gemeentes juist is,
Dat zal de toekomst uit moeten wijzen. En sommige dingen kunnen maar duidelijk zijn. Brabanders kunnen maar beter geen bolussen bakken en wij geen worstenbroodjes. Toch? Het is Pim Filius gelukt. De in Ierseke opgegroeide bakker is de beste worstenbroodjesbakker van Brabant. Ja, een Zeeuw die deze felbegeerde Brabantse titel wint. De uitreiking was live te zien bij Omroep Brabant. Ze zijn gemaakt door iemand uit Zeeland. Van origine komen wij uit Zeeland, ja. Dat hoe kan dat nou? Ja, ik weet niet hoe het kan. We hebben heel erg ons best gedaan natuurlijk. We wonen inmiddels al 23 jaar in Brabant. En we hebben natuurlijk al heel wat worstenbroodjes gemaakt in de jaren. De bakker ging vandaag weer vroeg aan de slag om zijn winnende worstenbroodjes te bakken. En ja, in zijn bakkerij in Dongen verkoopt Pim ook bolussen. Het was vandaag weer een stralend zonnige lentedag met mooie blauwe luchten. Er woeit nog wel altijd die vrij stevige oostenwind. Morgen opnieuw zonnig en droog. Het wordt dan met temperaturen tussen de 20 en de 22 graden de warmste dag van de week. Ook in het weekend droog en zonnig, maar best een stukje koeler. Tot zover. Zeeland nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws dat vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een heel mooie donderdagavond en heel graag tot morgen.